Goedenavond, fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. Dit is het nieuws in Zeeland van zondag 2 juli. Bij een steekpartij in Vlissingen is vanmiddag een gewonde gevallen. Het slachtoffer is met onbekende verwondingen naar het ziekenhuis gebracht. De melding van het incident kwam vanaf de Bonenburg in de wijk Bossenburg in Vlissingen. Maar de politie deed ook onderzoek tussen de Hendrik Vroomlaan en de Lange Leenweg. Over de aanleiding van het incident is nog niets bekend. Dankjewel Bart dat ik mijn eerste poster in Sint-Anne-te-Muiden mag ophangen. Super. Graag gedaan. Dank je. Oud-VVD-wethouder Marlou van Beek was weggestuurd als wethouder in Sluis, maar voert nu campagne en probeert om in het Europees Parlement terecht te komen. En ze begint haar campagne in haar woonplaats. Sint-Anne-te-Muiden is het begin van Europa. Ik woon hier, vlak naast de Belgische grens, 50 meter van de Belgische grens. Het is een hartstikke mooi plekje, kleinste stadje van Nederland. En van hieruit wil ik betekenis leveren. Start ik mijn campagne voor Zeeland en voor de rest van Nederland. Van Beek staat op de 17e plek. Dat wordt gezien als een niet verkiesbare plek. Toch heeft ze hoop. Het is ambitieus, maar ik ga ervoor. Ik heb ambitie. Ik denk dat het belangrijk is. Ik vraag zoveel mogelijk mensen op mij te stemmen om uiteindelijk met voorkeurstemmen het team uit te kunnen breiden. Want wat niet lukte in Sluis, hoopt ze nu wel in Europa voor elkaar te krijgen. In Sluis heb ik eigenlijk geprobeerd om een vernieuwende cultuur te creëren. Om de bestuurscultuur ook met elkaar bespreekbaar te maken. Dat is niet gelukt. Het is jammer dat het zo gelopen is. Maar mensen zeggen ook van nou, het bed is in ieder geval wel opgeschud. Daarna zijn er best wel wat nieuwe posities veranderd. Sluis kan weer verder. Sluis kan weer van start. En Van Beek is ook van start, nu dus met haar Europa-campagne. Op 6 juni zijn er verkiezingen voor het Europees Parlement. Twee dagen lang staat Middelburg weer vol koren. Van kerkgezang tot rock, zoals dit koor uit Dordrecht. Sommige mensen die dachten, daar komt de motorbende van Dordrecht aan. Ja, dat zeggen er wel meer, ja. Maar dat zijn we niet. Meer dan 150 koren uit heel Nederland treden erop. Ook dit koor uit Portugal. Je kijkt elkaar aan en je wordt er gewoon blij van. Je zingt een keer mis en dan is het helemaal grappig. Er treedt dit weekend slechts 1 jongerenkoor op. En dat geeft bezorgdheid. Want de koren willen in de toekomst wel verjongen. Het spreekt ze wel aan, maar ze hebben het heel druk. Met hun studie of net samenwonend. Dat soort dingen allemaal. En van die jongeren die dan meezingen, ja, die springen we gelijk op de nek natuurlijk. Van joh, heb je geen zin om in een rockkoor te komen zingen? De organisatie van Volkoren kijkt tevreden terug op deze 26e editie. Geen echte paarden, maar kinderen met stokpaarden renden vandaag in de bak bij Manege de Zwaanhoek in Koudekerke. Voor het eerst wordt daar de Zeeuwse editie van een jumping cup voor hobbyhorses gehouden. De deelnemers zijn vanochtend begonnen met de dressuurproef, dus zo netjes mogelijk alle oefeningen afleggen. En daarna verder gegaan met springen, dus zo snel mogelijk alle hindernissen foutloos springen. Vernies organiseert ook wedstrijden in Utrecht en Bergen op Zoom. En er is steeds meer vraag naar. Ik denk dat het komt omdat het heel veel te zien is op social media. Daar zien deelnemers de filmpjes, daar zien ze de foto's. En die denken leuk, dat gaan we ook doen. Hier in Zeeland doen vandaag 55 deelnemers mee. Ik vind het springen heel leuk. En je hebt toch wel een soort maatje, dus dat is ook wel heel erg leuk, ja. Jij hebt zojuist met Rocky een flinke hindernis gesprongen. Hoe hoog was het? Het was 1,30. Heb je dat ooit al eens eerder gehaald? Ja, heel vaak oefen ik het thuis en dan lukt het ook heel vaak. Oefening baart kunst, want Xavira wint bij meerdere onderdelen de eerste prijs. De hoofdprijs van de dag gaat naar Maren Vrielink. Zij kan een nieuwe hobbyhorse toevoegen aan haar verzameling. Vanmorgen startte de dag bewolkt. Die wolken die werden vanaf zee het land opgedreven. En in de loop van de middag kwamen dan die beloofde opklaringen, zoals hier te zien is in Zoutelanden. Vanavond zien we eerst steeds meer opklaringen, maar in de loop van de nacht neemt de bewolking toch vanuit het noordwesten weer toe. Er nadert namelijk een warmtefront. De temperatuur loopt vannacht terug naar zo'n 8 tot 10 graden en de wind die neemt af naar zwak. Morgen zal een bewolkte dag worden en die bewolking die kan lokaal dik genoeg zijn voor een spat regen.
al verwacht ik daar niet heel veel van. De temperatuur ligt tussen de 16 en de 18 graden met nog steeds de zwakke noordwestenwind. Dan de vooruitzichten. Dinsdag draait de wind naar het zuidwesten en gaan we naar de 19, misschien lokaal eindelijk weer die 20 graden met een zonnetje en in de middag lokaal een regenbui. Vanaf woensdag komt er drogere lucht onze kant op, welke een polaire oorsprong heeft. En dit betekent dat er wel meer zon is, maar dat de temperatuur met 15 tot 16 graden toch echt wel een aantal graden onder het langjarig gemiddelde zit. En meer informatie over het weer in Zeeland vindt u natuurlijk op onze site en ook op onze app. En daar vindt u ook natuurlijk meer nieuws uit onze provincie. Voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.